presenteren jullie de prins van de Pielreus, Prins Henry ten Noste! Henry van Neerven werd zaterdag gepresenteerd als nieuwe prins van de Pielreus. En de komende tijd mag hij in IJsselstein met alle activiteiten voorop. Je hoopt altijd dat je in zo'n kleiner dorp dat je een keer gevraagd wordt. Alleen ja, die kans is niet heel. En daar gaat er niet meer echt vanuit. En je zit al verschillende jaren in de wagenbouw, zeg maar. En daar al een paar jubileumjaren bij elkaar geknutseld en gedaan. En ze zullen wel een jonger iemand vragen. Maar ja, toch kwam Forst Martijn een keer met de vraag. En daar hebben we natuurlijk wel even over na moeten denken. En toen weer het stilhouden tot vandaag. Dat was niet altijd even makkelijk. Want vandaag hebben we nog gehobbyt bij de wagenbouw. En normaal proberen we dat rond deze dagen dat we de wagen buiten doen en de wagen compleet opbouwen of alles past. En ook dat de draaimechanismes bovenin draaien en alles. En normaal zijn we daar al bijna 22 jaar in dat opbouwen ook bij geweest. Dus dat konden we vandaag ook niet laten schieten. Maar dan zeg jij, ik moet erover nadenken. Waarom moet je daar dan over nadenken? Is dat iets met z'n tweeën? Of? Je bent met z'n tweeën. Thuis hebben we toch een redelijk bedrijf onder de hoede, wat dadelijk met de carnaval toch ook 7 dagen per week door moet. De vrouw had het er ook lastig mee, die werkt in de zorg en die werkt ook gewoon zoveel uren in de zorg, dus dat is ook allemaal ingepland. Maar ja, toch hebben we het kunnen regelen allemaal. Besluit je toch om ervoor te gaan, hè? En hoe stonden jullie hier? Fantastisch. Ja, het blijft schitterend als je zo dan het moment hebt om echt uit te komen. En vooral die paar laatste minuten achter het doek, zeg maar, dan hoor je de zaal gewoon echt kijken naar de act die ze opgevoerd hebben. En dan is het moment dat het doek zakt en dan gaat het toch wel een verlossing van je af. Dat doet iets met jou. Word je dan nerveus of trots of hoe sta je daar dan? Nou, ik zelf met het uitkomen niet zozeer. Alleen toen we de microfoon in de hand kregen geduwd, zeg maar, dan wordt het voor mij lastiger. Ik doe liever onder op de vloer met dingetjes. Ja, bij mij is altijd de passie bij de wagenbouw geweest. En de dingen op het podium, dat was mij nooit niet zo aanbonden. En we hebben al we hebben al 2 keer een oorkonde gehad van zoveel het jubileum, zeg maar. Maar dan waren we liever van het podium af als dat we erop gingen. Dus dat wordt dit jaar behoorlijk wennen. Het zou mooi zijn als dit jaar jullie zouden winnen. Winnen is niet de prioriteit, maar we gaan er wel altijd voor. Maar we vieren daar de carnaval met z'n allen in Venray. En wie er ook wint, we houden het gezellig. Met deze vastenavond geen geloei en gestuur, maar met jullie vuur op in het Pielreuzenavontuur.